Goedemorgen, we zijn er met video nummer 4 en we gaan het hebben over het Surinaams-Nederlands. Waarom zou je denken? We wonen in Suriname. 90% van de bevolking praat Surinaams-Nederlands. En er zijn wat verkeerde ideeën over het Surinaams-Nederlands. De belangrijkste is dat het Surinaams-Nederlands de letterlijke vertaling is van het Sranantongo naar het Nederlands. En dat is niet het geval. Het is een taal, net als het Vlaams-Nederlands, met ook regels en gebruiken. Ja? Het Surinaams-Nederlands is ook een variant, een erkende variant van het Nederlands, van het algemeen Nederlands. Vroeger zeiden we ABN, nu ze hebben die B weggelaten. We zeggen nu algemeen Nederlands. Ja? Er bestaat sinds 2008 een woordenboek van het Surinaams-Nederlands. Dat is samengesteld door dokter Renata de Bies. Ja, we gaan straks kijken naar dat boek. Ja? Het komt wel eens voor dat Surinaamse schrijvers een manuscript sturen naar het buitenland. Naar Nederland vooral, of België. Maar dan wat gebeurt er? Daar horen ze vervolgens niks. En dan hoor je, ja, je manuscript zit vol taalfouten. Niks is minder waar. We schrijven in het Surinaams-Nederlands. En als jij als een redacteur daar niet van op de hoogte bent, ja, dan ga je met je rode pen door zo'n manuscript heen krassen. Toch? Men begrijpt de nuances niet, omdat we hier net iets anders Nederlands praten. Surinaams-Nederlands. Maar omdat we bezig zijn met creatief schrijven in Suriname, wilde ik jullie vooral laten weten dat het Surinaams-Nederlands bestaat. Ja? En schrijf vooral in de taal waarin je denkt. Dr. Renata de Bies is een lexicoloog. Ze zet zich bijna 30 jaar in voor het Surinaams-Nederlands. Zij heeft het woordenboek van de Surinaamse bijdrage aan het Nederlands samengesteld. En we gaan even kijken wat Dr. de Bies wat voor prachtig werk ze voor ons heeft gedaan. Een lexicoloog is iemand die de wetenschap van de woordenboekmakerij beoefent. Ja? Zij is volgens mij de enige in het Nederlandstalig Caribisch gebied, hoor. En dat vinden we allemaal fantastisch. In 1994 promoveerde ze op het Surinaams-Nederlands. In 2008 kwam de eerste uitgave van het woordenboek Surinaamse bijdrage aan het Nederlands. We gebruiken de afkorting WSBN. In 2009 kwam er een Prisma-versie van die eerste uitgave. En in 2021 kwam een herziene versie. Dat wil zeggen aanpassingen en met nieuwe woorden die in al die jaren we zijn gaan gebruiken. Maar andere woorden zijn ook afgevallen. Taal is dynamisch. En een mooie uitspraak van mevrouw de Bies is: taal bestaat bij de gratie van variatie. Vind je zelf ook niet dat het een mooie quote is? Nou, in dat boek staat de definitie wat het Surinaams-Nederlands is. Ik ga het lezen. Het SN is het natiolect van het algemeen Nederlands, gesproken in Suriname en door Surinamers. Het algemeen Nederlands is dat deel van de woordenschat van het Nederlands dat alle Nederlands sprekende gebieden gemeen hebben. Een gedeelte van het Surinaams-Nederlands valt samen met het algemeen Nederlands. Het andere gedeelte is exclusief Surinaams.
Dit Surinaamse deel is prominent aanwezig in de woordenschat. Op andere niveaus van taal, zoals grammatica en stijl, is er ook sprake van Surinaamse eigenaardigheden. Dat wil zeggen, de manier waarop wij die taal bezigen. Wij in Suriname die taal bezigen. Sorry. Suriname is een multi-etnische, meertalige samenleving. Dat wil zeggen dat we niet alleen het Surinaams-Nederlands bezigen, maar ook andere talen. Surinaams, Javans, Suriname, de Maron-talen, de inheemse talen. Ik ken ze niet allemaal uit het hoofd hoor. Maar er zijn genoeg talen. En er staat hier meer dan 15 die worden gesproken. Van het Surinaams-Nederlands kunnen we zeggen dat het Sranantongo de grootste donortaal is. En dat betekent dat er veel leenwoorden uit het Sranantongo zitten in het Surinaams-Nederlands. Mensen die... ik zou jullie aanraden om dit boek aan te schaffen. De laatste versie van 2021. Omdat dat woordenboek vooral dingen uitlegt. Het staat hier. Het WSBM wil informatief vooral zijn. Het woord koto bijvoorbeeld, daar staat een hele beschrijving bij. En bij sommige woorden heb je ook de etymologie. Dat wil zeggen de herkomst van waar komt dat dat woord enzovoorts enzovoorts. Ik heb wat voorbeelden en met toestemming van Dr. De Bies heb ik fotootjes gemaakt en geplakt in dit filmpje. Het woord boeken bijvoorbeeld. Het stoten van koeien. En ik ga die zin voorlezen. Ren weg. Kijk die koe op. Pas op. Hij gaat je boeken hoor. Als je dat aan een Nederlander zou zeggen, gaat hij zich afvragen. Wat bedoel je met boeken? Maar iedereen in Suriname weten wat boeken betekent. Toch? Ja? En er staat ook erbij. Het is een leenvertaling van boeku. Boeku is uit het Sranantongo. Het is een Sranantongo woord. De bekende tussenwerpsels. Mijn gunst, mijn jeetje, mijn Jezus, mijn God. Leenvertaling van Migado. Toch? Maar het zijn allemaal woorden en begrippen die bekend zijn bij alle Surinamers. En die we dagelijks uitspreken. Een leenwoord uit het Engels. En dat boek zit zo goed in elkaar. Kijk, het staat er ook bij droppen. Je ziet het is uit het Engels. Toch? En er zijn voorbeelden gegeven. Heb je gehoord? Carlo heeft Rita gedropt. Dat wil zeggen, hij heeft een andere gevonden. Toch? Hij heeft die persoon laten vallen of zo. Zijn vriendinnetje of zijn vrouwtje. Ja? Maar ook de koers is gedropt. Dat zijn allemaal typisch Surinaams-Nederlandse woorden. Ja? Wat ook mooi is, dat je in het boek kan zien welke woorden voor Nederlands zijn. Een voorbeeld, krooien. Jullie kennen dat woord. Er is een werkwoord van gemaakt. Je moet oppassen met deze meiden. Ze krooien je zo voordat je het door hebt. En zo heeft dat boek heel wat gezellige woorden. Ik geniet intens wanneer ik door het WSBN blader. En ik gebruik het zeker ook bij het schrijven van fictie. Kijk, het groene boekje heeft ook iets meer dan 500 woorden opgenomen van het Surinaams-Nederlands, omdat Suriname lid is van de Taalunie. En ik zei het al, we dragen bij aan de verrijking van het algemeen Nederlands. Dus waarom zouden we niet opgenomen worden in hun woordenboek, toch? Of hun woordenlijst. Ik heb begrepen dat het nu al dicht bij de 1000 woorden zit.
Nou, dat is toch fantastisch. Boulanger is een typisch Surinaams-Nederlands woord. Hè? Als je naar de markt gaat, zeg je niet van... vrouw, wat kost aubergine? Die vrouw gaat vriend naar je krijgen. Iedereen weet wat boulanger is. Ja? Dus, alleen om je een voorbeeld te geven van de typisch Surinaams-Nederlandse woorden. Nou, dat was het voor vandaag. Ik hoop dat jullie daar iets aan hebben. Tot de volgende keer. Koop dat boek. Je kan het bestellen via de Schrijversvakschool. En dan maken we contact met je. Tot de volgende keer.